Voor bisten is Oud vaak net de mooiste tijd, met alle loerde knal. Daar hebben ze bij Hoenderskwallen Behave in Burgum wat op voen. Daar leren ze de hoen al jong om vuurwerk te wennen. Ja, dan begin je eerst met een geluid-cd. Die zet aan en dat leest draaien en ondertussen speel ik een spel met de hond. Dus ik laat ze jaaien op voerkes. En als ze dat spel, wil ik dat ze koppelen aan het lawaai. Dus aan het geluid van de knallen koppel je ze iets leuks. Voor alle hoen en haar baasjes die deze lessen net volgen hebben, had Wagenaar nog wel een tip. De hond sowieso aan de riem horen. En een goede stevige riem, geen flexie die uitrollen, gewoon stevige riem. Als er een beetje van de door staat te knallen. Op dat moment ga je net met de hond stapst naar buiten. Wacht even tot het rustiger is. En op een rustig moment de hond meenemen. En samen zo uitletten worden. Oh, niks. Opletten. Goed zo, Floor. Leef. Ik de mensen die het vuurwerk uitstekken, wil Wagenaar nog wat mee aan. Ja, als er een beestje aankomt, een hondje, kat of een hinder, even het vuurwerk net uitstekken. Wacht tot ze passeerd binnen en een veilige afstand gaan, zodat het voor iedereen een beetje leuk bloedt.